Generaties hebben er herinnering aan. Discotheek Veu in Drachten. De eerste tuut, de eerste verkering, leefdesverdriet, neem het maar op. Juster kwam er in de legendarische discotheek tal van herinneringsboppen bij jonge en oudere bezoekers. Na 51 jaar gingen de dwarren van de allerlaatste keer iepen en dicht. Heeft die mooie herinneringen? Jawel, ja, zeker. Wat voor herinneringen? De eerste keer dat we een tientje van op de grond. Je kwam vroeger ik al een soort in Veu. Ja, absoluut. Ja, mijn jeugd. Ja, geweldig. Mooie tiert. Die moeten wat voor meidje filmen, hè? Die meidje een mooi feestje van, maar je nou een beetje een reunie. Dus ja, zo is het. Heeft die mooie herinneringen liggen? Ik ga je een heel grote mooie herinnering listen. Ja, wist, ja. Ik heb hier gewerkt. Ik wilde hier heel graag werken, toen de tijd. En toen dat eenmaal zo was, daar is het horecaleven voor mij begonnen. Dus je hebt hier wel echt goede herinneringen liggen. Ja, de grootste feestjes die zijn hier geweest. En daar heb ik allemaal mogen meemaken. Daar ben ik heel blij om. En, Dankzij Veu werk jij in de horeca? Ja, dat klopt. Ja, nu niet meer, maar heb ik het wel 10 jaar volgehouden. Hier is het allemaal begonnen, dus ja. Hoe zijn die 51 jaar? Hoe zou je die achteraf willen omschrijven? Ja, we waren superjaren en mijn ouders zijn niet begonnen. Dus het is eigenlijk 51 jaar wel in onze handen geweest. Ja, het zijn allemaal hoogtepunten en heel mooie jaren geweest. En ja, heel veel artiesten, heel veel bruiloften, mensen die elkaar ontmoet. Het is eigenlijk één groot mooi feest geweest altijd. Wordt het een gemis voor Drachten? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat wij, wat Sven zijn ouders hebben opgericht, dat uniek was. En dat is toch een verlies voor Drachten. Maar wij zijn wel voorstander ervan om te kijken wat wordt de invulling. En dat het ook weer een aanwinst wordt voor Drachten. Maar het is ontzettend jammer. Ja.